Er komen mogelijk acties bij de Frieslandbank om een goed sociaal plan aan te dwingen. De vakbonden en de directie van de bank kunnen het net eens worden over een goede ontslagregeling. Het gaat aan de medewerkers die het ontstallig worden door de integratie met de Rabobank. Borsum is voor het weekend weer helemaal vrij van asbest, zoals juist jong zijn op een informatiegeerkomst in het dorp. De laatste bewoner van de ontromme huizen had juist de kaai van zijn huis weer omkregen. Wetenschap Friesland zal nog onderzoek doen naar de vivers en vietten. Deputaire steden nemen de volle verantwoordelijkheid voor de flaters die het maken binnen bij de aankoop van groen tussen 2007 en 2010. In een brief schreeuwen zij dat ze de zware kritiek van de Rekenkamer over dat beleid heel serieus nemen. Het college vindt het spietig dat het beeld ontstaan is dat ze het rapport afwijzen. Het herbarium Friesicum in Noordwouden had een bijzondere nieuwe aanwinst. Een 160 jaar oud zeeherbarium. Het herbarium is geesteld door de verneemde Schotse dominee David Lansborough. De nieuwe aanwinst is in kwart een echte sham voor het publiek. Joen en vannacht kans op Rijn. Het wordt 11 graden. Morgen ekbuien. De temperatuur rent dan op naar 17 graden.